Ikaw kasama mo ng sumunod siya. Ako ang sunyang masakit. Ikaw kasi. Hindi. Bombosh. Finish ko lang. Ako po sa aula mo, sinipin ko sa Ito, persona obvia, no general, no demonsta papia, cierto cosa, ano siguro kanina, ano siguro como amiga, etc, etc. Pero tapos ang gusto de vida, kuting kuwaro papia. Persona botin prepara, siguro não sumunod na. Kasi kamayan Diyos kaya, no? Karena naman na yung ipon. Yung no? Tama siya ko no satisfeito. Kaya, nós como maior, nem bisa mama não sou, pero tanta não também, nós como maior, nós não tem sempre, nós não imortal. Agora, eu ainda está bom preparado, eu tenho que nele bom fundation. Agora, trove, nós temos nós invitados da maneira costume. E agora, de Nicky Royalty presente, nós somos Bosnan, custa para Nicky Royalty, mita comandante Nico, aí nós temos Stephanie Yanchi. Yes! Sim, a Stephanie Yanchi. Stephanie Yanchi, agora, sinta, toma nota, bota no portfólio, nós vamos a quem é Stephanie Yanchi. Stephanie, boa noite. Boa noite. Welcome. Bem-vindo ao Talk Show. Ang show naman, may days, may kami sa Bosnan. Punta kung diya so. Mabisa Stephanie ka ba? Ting mas biya, sombra, ting hobi mo costa ha, si mi encontro su casa. Pero mi commendi estamos con ella. Wow! Thank you. Okay. Stephanie Yanchi. Magusta introduction, super. Stephanie Yanchi, ayaw niya lang kung mahintan kung yung mga yung bisa ni, Mama, ano ba ako no? Nog 26 dagen. Ik heb 26 die universiteit aan, dan ben ik 35. Dus toen zoek ik sa, mga mensen akin Hollanda. Mijn ouders zijn gewoon uit Curaçao. Sim. Sempre me leva para o irlandês. Então, me quer que eu tenho 17 anos, eu tenho 17 anos, eu não conheço a minha casa, agora que me casar. Eu me quero que eu bom, pelo menos somos 3 ou 4 aqui, mas eu que sim, obviamente, eu não, struktuur, dus ik denk dat de kost como não será parte, quando não era inglês. Essa boa Assim, tem uma vez que eu estou preparando maneira algo pop, me ari para que eu estava fazendo bom, pero obviamente que está ainda. Ik ben agora in het Nederlands, dus alle niet uit papel voor een bestaande, puur omdat ik in het Nederlands gewoon makkelijker praat. Ok. Senhora, boa noite, tudo que tem presente agora aqui, boa noite. Pop, minha mãe que está Rita, Pop, meu amor, boa noite. Pop de sonido, tem problema com sonido, me quer coisa. Mas em ieder geval, na cabeça, o sonido não está agradável e não está bom. Dus na minha cabeça está lá que sei em tussentijd. Eu tenho um Janete Royer, tá bom, família? Minha mama. Janete, boa noite, senhora Janete. Boa noite, welcome to Pico Talk Show. Sim, ela não se Tiffany, que tipo de trabalho você tem assim? Minha zinja passie verschillende dingen. Ik ben begonnen als jongerenwerker. Ik had het echt alleen maar met jongeren. Op een gegeven moment meer ik paraat van die wanten. Ik ben een bepaalde vertrouwensrelatie gewoon
cliënten dan bij jongeren, dat dan heb ik ook doorgereisd. Toen dacht ik, nu was het ook. Toen heb ik Maleisië naar een maatschappelijk werken, maar dat heb ik lang gedaan. En die lama van jullie daar, toen waren we al lang, toen was het lang. Nu hadden we dat dus aan dat kort zo, ik was 8. Oké. Dus, dat is echt lama. Dus je was maatschappelijk werken deze week, maar traag nu aan de kant. En die hebben ook een bal op als een senhora, een senhora Cruzeiro. En toen is een jaar geleden zo de periode. Als ik nu weer ik moest pas naar kan, maar dat ik maar niet zo pas naar, dat ik echt maar aan die ik heb aan het zeggen, ook een beetje met educatie. En toen mensen van de mij respecteren en toen zijn ik ook niet een probleem eraan. Dat ik toen kijk naar de man, dat ik ook napada na de zeer zo in de kom. Nou, dat kan je makkelijk niet, moet je makkelijk gewoon echt helemaal niet. Dus ik moest er eerst naar eigenlijk. En dan zie ik dat ze dus in de kant in Mr. Dami gaan die kan het checken komen. En toen Mr. Dami gaan dus ik moet laat. En toen is er waar ik heb gekomen met de telefoon. En toen heb ik dat aan die Anita. Ik kon niet dat ontdekken. Dat is het. En zo dan waren we toen was ik er mee in dan in de terwijl en toen dacht ik wacht even dus aan de zijde dat je dat alweer met kinderen heel walking en jij bent aan het chillen en jij praat over tickets om naar de zaak gaan dus bij een carnaval toen dacht ik wacht even dit klopt niet dus naast kon ik organisatie sta tegen naast kon ik nu banaan en we steunen aan de gelijk man dat probleem man er is ook kennis nodig dus inderdaad ze leren omgangskunde. Als we stellen die eigen beroep, kom ik de organisatie steunen, kom ik de begeleiding ondersteunen aan winkels, terwijl kom ik beginnen aan kennis staan. Dat was zo, daar begint het allemaal. Als je dan de communiceren was, nee, ik niet precies die communiceren, ik ben een social worker. Toen ik een eigen stichting moest maken, pijnschaamte en verborgen onderwerpen bespreken. Kan je nog een paar over toezicht onderwerpen, ja, taboe onderwerpen, maar ze kiezen voor de magische taboe, omdat op het moment hebben ze taboe, op het moment is het taboe, wat is het nou of niet? Dat wil ik niet ook zeggen. Ja, terwijl die pijn, lokaal te bouwen, dat de pijn, wat dat aan de pijn, dat is voor oude mensen zien, lokaal te bouwen, dat is schaamboek voor de oude communiteit, dat is al lang, dat is niet hier. Dus we nog een paar samen, is niet aan gewoon toe, ja, dat is wat ik nu doe. Ok. Yeah. Come consigli ti offrivo per WhatsApp mai questo trend di sanano sta ascoltando. Jammer. Kimi. Is er nu of niet kan ik wel was te doen toch? Bata tapio no es clear, pero pues en más no tabum sinta. Of in de Sabe bem, nós compreender Kiko e eu fico explica door die sonido. Isso sim, dat is niet bedoeling. Nee. Let's try it again. Tú ves que no suceder lógicamente esa persona ya. Juist. Sim. Dus even koos. Laten we zaken. Dus mobile kan is ilustra sende. Waar zie je dat? Ilustra sende? Zie, het is in de pijl. Dus blauw toch? Sí. Ja. Die waarom is in de pakken toch niet? Oké. Het flikker zachtjes. Ja. Ja. Oké, ik ben los te comprender. Kiko porta il problema, però non sto seguendo Kiko da Kiko ora. Sì, allora Kiko wordt bezig mee. Echt zorg no aan de zorg voor het toerende. We bisa Rotterdam, we bisa heel Nederland, we bisa hasta Antilles, zeg maar, de Duitsers, Curaçao. Maar het maakt niet uit dat mensen weten hoe nos turco passen winkels. En dat het belangrijk is, zeg maar, dat door ons papier dat we samen kunnen leren, dat we van elkaar kunnen leren, maar ook dat je dat stukje herkenning krijgt. Maar waar kan dan niet zo te maken turcos naar mee? Is zeker ook wel comité. Oké. Ja. Hopidianos nos hinderen nog te open, papapia. Nou, que sa video, ja, pero la mesa era el truco.
pero esse é escândalo. É vergonha com nós tem, pessoal nós tem sempre é medo com onde te pensa em coisa de nós. Juist. Caminho com o problema, com meu problema, por diferente, pero está sendo um dado de lo. Juist. Juist. Pero nós temos sair fora e pensamento de vergonha, nós temos vergonha para utilizar as coisas, pensando que eu utilizar as coisas, nós não sabemos essa. Ele sabe coisas que nós não sabemos essa. Então nós temos que viver de vergonha, que era sem ignorância, que era sem tapia, over de coisas, sobre forrar na Irlanda de uma solução para outra coisa. Sim. Tem uma solução para todas coisas. Como que vou mirar? Então, papia correndo over de bota chega na exum correto que pode ajudar com ele de forma correta. Porque se me pensa que há um problema com a não sama de a vou pensar pero vai ser que Tiffany. Por se não sabe que tinha problema, bueno que mandar se que Tiffany. Então a maquera se com problema, mas perde casa, mas perde mas perde house leg, mas perde tudo sorte de coisas. Se matar de mês, se sabe, tem tanto direito, riba tanto custo, tem tanto função para lá, para ajudar o todo, tem tanto custo, tem tanto custo, com tanta situação, com gente que sabe caminhar, para ajudar a sair mais fácil, meus filhos. Então, é motivo que nós queremos ver assim, coisas que vem bebê ng astronômico, que vem, nós perde casa, nós queremos de casa. Nós também queremos uma família, é problema com a família. Não sei como é que nós temos se bocana é caminho correto, pero você não papia, Hopi Biana ta bisa no, pero mi hopi papi cosa que so mi ta pone mi famiglia na vergüenza. Pero se puede pero no es una vergüenza todo. Entonces, existe muchas cosas de manera definitiva que nos overdraagt, se we doen informação, conhecimento no mundo, então agora eu também saco, ok, no ministério de papi interessa lá ahorita, pero no ahorita tem uma situação aqui na over de pagamento de casa. Então eu também pensando agora, vai ser que a Tiffany, vai ser que a Nicky, vai ser que a Kelly, vai ser que a Kelly. Porque como é, pode ser no ministério explica tudo coisas. Of tem que sentar com essa tanta coisa na cabeça, não tem liberdade esse Kiko, papel. O papel com ele, ele pode ajudar, mas tem coisas que está solucionar já é para amanhã, tem coisas que está solucionar a curto prazo, para botar se pira, pero como tem guia de onde botar chega. Correto. Porque não é para sombrar botar chega, por favor, se como só pode werker, CVC, whatever, saco e um problema, é que eu sabe do não sei, parte é paquete e a botar a outra cinta não tem idade. Senhora, você aqui com a única coisa que pode mais ser educada, não é que bem pago. Senhora, a única coisa que pode mais ser depende do budget nada. Que me botar a mudança. Pero porque da cinta com ele. E nós foi mudança só também, se não tem não pedido que bisa. Então quando tá ali, não tá bisa que não quer se mandar sami brechi, aí você tá pedindo mim, e aí não pedido mim toch. Sim. Toch? Sim. Sabe que het is soms ook gewoon fijn om te kunnen praten. Gewoon een idee. Weet je, we hebben allemaal een rugzak. In Maasboeken heb je een rugzak te doen. En soms is het gewoon fijn om eventjes, maar dat ik kan doen. Is ook fijn. Of laat ik een pienso, un tucumi, maar wat is het dat kan zijn? Pero pido más que te llegue con Bueno, piensa in Dispapia por hasil lichtbaar. Dus praten kan ook gewoon fijn zijn, want ik was kwijt die je weet het niet, het is allemaal angst. En je merkt, oké, laat ik zeggen. Pero a veces la experiencia vamos a decir. Sowieso wel. A veces la experiencia vamos, pero sí, verdade, escolher com quem é papia. Juist. Correto. Sim, verdade, escolher com quem. Sim, pero agora, como botar assim, sa? Ervaring. Com quem botar o papia, com a pessoa correta. Ja. Wat ik nou, toen is ik in confia. En dan bukan ya bagus lah, so bukan confia ini aku después de eso que no te confiable. Pero vos sabes sí también. También de las. Juist. Tengo como las. Pero vos por bailar diferente loket aquí na Holanda pa papia. Tem quem do telefone para muito não tem quem do telefone do papia anônimo, pero ba papia. E não papia nem se cuenta de quem do telefone não posso fazer. Quem do telefone, não é que é uma telefone. Mas
Pero esse não está para o que sim, tem opvoedkundige naam waarbij ze dat je bijvoorbeeld via huisarts, agora que tem huisarts em PH medewerkers, botar hanya um de confiança para o papel com ele. Oké. Dus via alles als via de huisarts, botar papel. Então, juist via die huisarts, zo weer dat de huisarts, bij de huisarts, na te mandar o PH, ik zeg altijd dat is een vriendin die niet later over je kan roddelen. Ja. Maar zo, wat heb ik dat weer aan? Dat is niet helemaal. Het zit echt niet lekker. En ik voel me zo blij na. En ik dacht nog dit. En ik, oh wat vervelend. En daar wat. Want dan zijn die bij. Probeer ik op de dag krijg ik dat als daar. En over dat daar. En dan moet ik daar ook aan. En nu is er een in de nee. En dan moet ik aan mensen dat incorporeren. Dus, zie je die daar gaat. Ja, met allemaal samen eruit. Ga met zo'n POA praten. En stel je voor, een situatie komt echt een probleem. Toen wordt opgelost. En dan verwijs we door. Essa não Yes. Ok. Ja, hoe seguro. Zo nou, Maria Luvidano, corda com nosso número de telefone 0641106536 está disponível se você não tem uma pergunta concreta. Que men, sentido livre, se você chama-me. Me está contento de ter você. Sim, trouwens, me entrevista toevallig, dus wat toevallig staat. Staat niet. Último é acercar-me. Então, um caso. Was nog bij break? Was er nu dan? Ah, oké. Mi não atende nada. Dus, mi não sabe se nós temos que vai break, sim ou não. Me está guardando ali para señal. Sim, break. Ok, Jonan. Mas assim, ela não chora. Tem que você, nós vai um break, nós vamos back, para nós ver o que está passando com a señal. Nós kit. Não, bateria, né? Vamos embora. Bienvenido a su botánica, el gran poder. Usted que necesita más informaciones sobre las piedras, aquí le tengo diferentes tipos de libros en inglés y en español. También puede conseguir con nosotros lo que son sus aceites esotéricos, perfumes, baños, B-Rogue. Tenemos una amplia variedad de lo que son velones, atributos para la santería. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Welcome at Box 88, where our team of designers are ready and equipped to serve you with the best of ideas. We can help you start your work from concept to completion. We love to coach and share knowledge about not only creating a brand, but also how to develop it, for it to grow into something bigger than an idea. We create logos, corporate identities, websites, and corporate clothing on a daily basis. We got the tools for you to improve. Our team helps you create magic. We are currently the proud home of FBA Wear, Melanated Boys Club, Richly Black, JL Clothing, and Brass Clothing. We will be updating more, especially about those we support, on our new and improved website. You can't be left behind. Innovation is key. Online is the future.
Step into our workspace to find out what we can do for you. We'll have the coffee hot and ready. For more information, visit us on box88.nl. Si può arrivare? Sì, mi te. Sì, maniera mi fa. 9 Cargo NL, where our services meets your expectations. With a smile. We make it easy to transport your package. Our agents are gladly to help you send your goods to the next destinations. The USA, Aruba, Bonaire, Curacao, Sint Maarten, Suriname, Venezuela, Colombia, Panama, Dominican Republic, and in the second quarter of 2022, Jamaica. Get informed. Call our hubs for information. Shop online. And make use of our shop, drop, and ship services. Send goods. And call us for a pickup appointment. Call us on 0488235999. Or visit our website www.599cargo.nl. 5999 Cargo. For all your cargo needs. Yes! Across back. La gandosa contact collection. Mica spera qualsiasi problema o solucionato. Sombra non sappiamo cosa sia nos che collega la zona buono. Tapi sì, per danki per vostro feedback, anto ora che non sto bansigi con Tiffany e Nikki. Ma nella vita cabisa un geval pronto lo cabaita de pica e sono aqui ela pede ajudança tanto ela ganha ajudança revés esse também funciona agora toda experiência pero não se pica não se bewaca como não se bahasi dona e choque humano e tegelijkertijd abre nos hemena na novo a sombra e também com o nome de pessoa que ele aborda perjudicar com ele. De dor de ele que é choque a assim como ele aborda perjudicar então nós trabalhamos como nós podemos ajudar e só aqui pensar fora de problema que são outras que tem. Tá pensei quando a pessoa pica tem se você sentar por problema se você não sabe onde trabalhar como você tem que ajudança dos coisas, pica, talk show, não cuidado com ele. Caso e placa. A sombra não deve ser aqui, antes me nota bem o banco, relax pela casa. Pero sim, todo pica seu network, me confortável na uma pessoa, um seguro, ordenado. Toma, maneira de caso aqui, Tiffany, conta, lá nós vamos seguir. Yes. Nou, alle mensen die dat hebben natuurlijk over seksueel grensoverschrijdend gedrag, die zijn er ook niet. Maar die is wel. Ja. Kon het seksueel grensoverschrijdend gedrag? De maniera non si può il titolo Ora mi sarà verbale mi capisci. arriva comportazione sessuale non appropriata. Compatapia, Arriva comportazione seksual, non appropriata. no appropriate. Sì. Oké, dat was mijn eerste les op je wens. Nee. Inderdaad, ook omdat we over die seksueel overschrijdend gedrag, omdat het vandaag makkelijker is. Punt. Het was moeilijk. Toen was het een paar hoopje. Dus ik promoten we noemen al een aantal dingen voor die voorkomen. Ik word het turkos. Wat we vandaag heel erg gaan doen is een stukje hoe maak je het bespreekbaar met kinderen. Kiko abot Cindy of kiko abot Mira, dat kiko hoe contribueren of hoe we contribueren, maar ook andersom dat je als kind misschien denkt van is het oké, is het niet oké? Nou, toen een organisatie Sensoa, zowel in Nederland als in België, nou, we zijn eigenlijk een kost makkelijk asina toch nos te transporta com mocha, nos kutin juk te papje dat we op een hele makkelijke manier kunnen nagaan
is dit seksueel overschrijdend gedrag, ja of nee? Nou, het zijn eigenlijk hele makkelijke dingen. Not alle kunnen doen bij Sien of doen bij Carda of bij Skibi. Niet als Skibi. Maar het kan je controleren, maar makkelijker. Je hebt toch maar toestemming. Het zijn 6 criteria's waarvan je denkt, oké, zie niet pensen hierover. Of pensen van, oké, kom niet aan je document, oké, zie niet dingen idee. Die zaken er oké, zie je nog. Hij probeert de toestemming. En de toestemming dat permit naar papiertje. Permit, sim. Oké, dus toestemming. Op het moment dat je zeg maar praat over toestemming, ik had dat terugkoos. Awakim, maar niet je kobo sin contrato. Maar hoe staat? Iemand te vrienden. Sim, vamos Nou, minha missa se encontra. Pero se me vira essa botar, vamos lá missa Cuba. Ou você me se, pero me vira missa Cuba, já of algo dus bom. Niet nou doen er niet. Nou, dat is al seksueel grensoverschrijdend gedrag. Op het moment komt niet contrato, niet die mag niet missa Cuba, wie staat missie? Dus in palavra si, tom coisa bem belangrijk. Pero si vos me con man si contrali seksueel no permiti. Ligt eraan toch? Want het ligt eraan wie je doet. Het gaat niet alleen over dat stukje toestemming, hè, maar we gaan door. Want team vrijwilligheid anders. Een stukje vrijwilligheid. Die vrijwilligheid mag niet puntra promet mi bini. Kijk de vrijwilligheid naar pavimento? Voluntario. Juist, voluntario, heb ik het goed. Niet dat je controlaat inderdaad naar die zijn kostbon. Nou, op het moment dat het vrijwillig is, nogmaals, niet door een travel, niet door een missie komen te benoemen, zijn zelf naar een no. De vrijwilligheid zit ook nog in het stukje die samen. Nostra live, niet in missie komen te wachten, benoemen niet karma bij mensen. Wat gebeurt er nou? Theorie, not about vrijwillig, maar je hebt gewoon dwang. Snap je? Stel je voor dat het andersom, maar kan ik dingen en toen aba missie komen of de rasontje of ik kan van alles opnoemen. En toen ik mensen van, ik ook dat oké, per jaar, nog stuk bij live van Bernie. Ik heb bij papier kosten ook online die niet. Dat stukje macht, dat is niet vrijwillig. Yes, dus misschien geen toestemming, misschien vrijwilligheid. Nou, dan heb je ook nog gelijkwaardigheid. En gelijkwaardigheid, dat komt heel erg dicht bij de rest, hè? Want gelijkwaardigheid wordt daar van alles. Kan leeftijd zijn. Nogmaals, ahora que tu mishi, ik heb mishi man. Ik mishi man, ik pas een keer. Op het moment dat het een kind is, dan kan je controleren, de heel vrij school. Op het MBO. Voornamelijk jongens, meisjes tussen de 16 en 23 jaar. Op het moment dat ik sta uit te leggen, toen ik dat papi en toen ik dat mishi en hij is of zij is 16. Dan in het bij kita sumang. Pa juffrouw no rabia of gelijkwaardigheid. Dat is niet aan je school, dat is aan je klas, dat is aan onvoldoende. Dus het kan met leeftijd te maken hebben, het kan macht zijn. Position. Ik word daar tio, tanta, ik kan alles opnoemen. Maar de gelijkwaardigheid. Yes, dus dat is die toestemming, vrijwilligheid, gelijkwaardigheid. Yes? Nou, dan heb je ontwikkeling. En ontwikkeling op Desarrollo. Kijk, dat kan eigenlijk ook alles zijn, hè? Want je hebt natuurlijk verschillende levensfases. Ik ga zo niet maar bijvoorbeeld baby, peuter, kleuter, schoolkind. Ga zo maar door, volwassenen. Not maar per se zo natuurlijk, maar ook gewoon, want bijvoorbeeld aan toen je jongen die stress zijn, nog wordt dat ontwikkeld, ook door die stress zijn. Absoluut. Dus het heeft niet altijd met leeftijd te maken, want we denken heel vaak, ik denk niet stress zijn, ik wil een poort. Ik denk niet stress zijn, ik wil een poort. Maar kinderen ontwikkelen anders, dus het heeft met ontwikkeling te maken. Dat is 4. Dan heb je 5, context. En context kan alles zijn. Of het nou is bijvoorbeeld Akinana Sinta, live. Of Akinana Sinta, er zijn geen camera's. Onze omgeving, de dingen die we meemaken. Alles kan context zijn. Yes? En dan heb je mee. Juist. Dus het kan je omgeving, je netwerk, everything. Cultuur. Zeker weten. Ja. En als laatste heb je 6. En dat 6 is respect. Nou, respect voor je business, maar ook respect voor anderen, dus respect voor een ander. Maar als je die 6 dingen hebt, en je kan dat zeg maar nagaan, of boemis, of koemoentja, of maar net met wie je praat, niet dat heb je over die moentje, maar ja, ik bedoel, wat ons dan grande también te cuenta meer zo'n kost. Juist. Dan kan je dat zeg maar. Pero mucho más vulnerable. Ja. Nou, eigenlijk, ja, op zich wel. De ene is er toch van, laten we het vooral zetten voor iedereen, want ik merk dat het heel makkelijk is voor die zeggen van, hey, is dat sabi? Of is die zakje dat ik.
Heeft niks daarmee te maken. Nou. Want al die dingen moet je toch nog zeg maar kunnen doen. Mhm. Dus ja, ik zeg nog steeds dat. En tussen nog steeds moet je met name. Nog steeds dus met verschillende woorden. Ook nog een normaal, ik heb een appartement, ik heb een appartement. Bij kinderen doe ik het als, oké, maar toestemming, wat betekent dat eigenlijk? Je moet er meer moet je dan geven anders antwoord. Nu jongen het geeft anders niet, toen jongen die stress en toen toen jongen moet ik wat zijn. Ze geven beide anders antwoord. Toen was het ook. Nee, wat jij zegt klopt niet, dat wat jij zegt was waar. Nee, wat is voor jou toestemming? Kijk, natuurlijk, zie je niet zo'n koppen, dat klopt helemaal niet. Niet te goed corrigeren, dat is logisch. Maar als je die 6 dingen hebt, dan lukt dat wel. En dan heb je ook nog, en dat wordt ook altijd heel moeilijk, zeg ik altijd, ultiem natuurlijk ook nog fases. Want in welk niveau ademt dat seksueel overschrijdend gedrag? Want wat jij net zei, misschien kom je aan, ik weet het ook, gaan importatie. Maar er kan natuurlijk nergens gezegd worden, dit is het wel en dit is het niet. Want die linie. Nee, want nogmaals, je hoort je aan nos die blijkbaar al een band, nos de mischkoot trouw, en ik heb mischkoot met voetje vrij hoor mensen. Kan ik denken, maar wat doe jij? Dat vind ik helemaal niet tof. Oude mensen ook digma's, zo vind ik maar je kan. Ja, dat ken. Dus als nog een discipline voetjes vrij is grensoverschrijdend gedrag. E terceira, mete passa, uma missa, tata, que o yumue, o era mishi que yumue, e yumue, tem lampi of belta de ringa e riba, mi tata da mishi come, Michikom? caminho que portar, me senti lekker com ele. Pero in anda bem trobe e parte caminha com e gezag, e situação, e contexto, e crescendo também é. Pero é muito não mira, e não senti ele bom com ele, pero e não bebisa nada em momento, para sombra, Maar ik ken voor een moment dat we nog senti bom com ele, pessoa não tá bom. En dat is het gevoel, dat zeggen we ook. Het gevoel é o mais importante. Kinderen zeggen altijd, ik voel het in mijn buik. Buik, Ik sim. weet niet wat ik voel, juf, maar iets in mijn buik. Ja. Ik gevoel Het gevoel is duidelijk. Zie. Ons lichaam praat tegen ons. Dus op het moment dat je denkt, dit is niet oké, of ik wil het eigenlijk niet, je wilt niet. En tuurlijk, ik snap dat ik kan heel makkelijk zeggen, zie je, dit moet je aan. Maar inderdaad, als je vader is en je weet niet beter, dan heb je natuurlijk ook weer de context te maken en dat je niet anders weet. Inderdaad. Maar dat is juist belangrijk in ons voor dat we van tevoren en vroeg al met kinderen over dit soort dingen praten. Isso é importante que a boa te traga e band e como eu door die papia voor die trempanco né. Por exemplo, como te explica bo eu que se um cos não sente bom, papia come. Ja. Kiko kuneta, no momento que não sente bom, ou ainda papia maneira como, ou ainda pisava um cos como não sente duche com ou ainda mixe como maneira como papia com bisa mama, tre mama ta papia cubo. Se ele me sabe que está assim algo, diz que mama, sua mama não tem medo não ele. O tem botata, o também pode ajudar. Pero se tá botata, ou se tá bo mama, ou se tá botanta, ou se tá meu irmão, ou se tá minha prima, também bem bisani. Yes. Nós está losse op. Esse é algo possivelmente bisa meio. Nós está losse op. Para eu não pensa que mama terapia ou pessoa terapia me dá três problema. O tenho dona boio é confiança que pode chegar a ser bom. Então, muito com ele, lá os é por um coisa chiquito, ainda assim coisa na escola, muito dali na escola. Bota papo com ele, como ele sente de coisa, que tá pensa que melhor pode de coisa, que colo é que era assim, no momento que conhece o de como sente, que bo que era assim. Que te promete que os quadrantes de momento é ore. Bota papo com ele de. É coi para vir inteiro uma conversação com Inana, bota planta uma seminha para uma confiança mais grande mesmo que eu. Para se quem que passa, e pode chegar a ser bom. É importante, para mim, cultura é coisa aqui. É bom que eu tenho que eu, tá opi bom, eu tenho confiança, para não se acha que tem medo, mas ele diz, se você bo mama, pode mais que uma massa que não, ou se você bo mama, ele mata bo mama, porque também tá coisa com nada bisa. É muito pensa, minha mama não tem medo de borro, a bisa minha mama gewoon. Ja. Dus me te explica, mijn mama is nergens voor bang voor, alleen voor vogels. Dus ik ben niet meer para. Ok. Único coisa que me diz, então me te explica minha coisa que me diz com grande que ainda tá, ou com gordo, ou com
Nota interessa mama. Mama kan ze allemaal aan. I got your back. Ja. Jij moet bij mama komen. Ja. Mama staat achter je. Also, Niki, wak, manemo da pisa, mi ricorda un geval, cammina, e mamma dava da contarmi, cu, e tata, da, su casa, nata tinha um yumui di 4 anni, unicamente 4 anni. E tata dava da lembre di un sorria. E così dava da Profetische kishiki e un sorria. Então, ela disse tata me não gusta. Krijgt niet te gusta. Dat is normaal, ze geeft geen toestemming. Então, tata disse, ah não, mas também gusta. Você Não. falou, mama, tá gusta. E sei, Zie dat mas era. tata, a minha pizza, e eye catcher, para é muito de 4 anos, com minha mama mestra gusta. Gusta. Então, mas tem E você. tata da bicicleta, ora não era mais grande, tinha mais coisas comigo, eu assim, Cuba também gusta, mas tanto. Wauw, dit is gewoon over de grens. Ook iets gewoon fout. Ao Elisa, Oh, que tata yeah. Elisa, que mama mestra gusta, e eu abei contra, e mama Goed zo. Dank je Deus. Ik wou net zeggen, daar moeten we blij mee zijn. Dank je Deus. Ja, Então, e ora, e na que coisa bem rol. E quase me cai de mama, e mama pensa, hey, me também contra, e tata, e casar, Fica passando. que coisa aí, pero de não aguanta. Você, agora, e também ganhar-me, e tem muito de inventar. ja. Então, ela vai observar a sua mesa. Nice. Depois, ela gara e tata. Se a tata sabe, então logo ela aceita comigo. Wauw. Kijk, wat hier heel het verhaal al super mooi is hoe ze geloofde haar kind. Ja. We kennen heel veel verhalen dat kinderen niet geloofd Seguro. worden. Seguro. En oude Nika kan je bisa, en vertrouwen is heel belangrijk. Op het moment que je bisa, alles zien en te worden ook remi. Eu não quero ainda continuar no vou sabe nada mais. Dan ga ik je never nooit nog wat vertellen. Ze wordt dan dat hele interieur is, zo dan boven. Misschien moet het wel meer dan dat. En vaak, eigenlijk, ik kan bijna gewoon iemand, normaal moet ik niet zeggen met feitelijk, maar vaak is het zo. Se verdade não custa passar, me não sabe o que eu ia passar. Met de Ik ga iets kurban. kleins eerst geven. Weet je dat hij ook in mijn oor ligt? En op het moment dat ik zie dat je me vertrouwt en dat je het gelooft en dat je me misschien wil of kan helpen, ga ik meer vertellen. Dus wat ik hierin al hoor, sorry, ik vind het super belangrijk. Ouders, we moeten onze kinderen vertrouwen, we moeten geloven wat ze zeggen. Ja. Al denk je, twijfelachtig, ik kan niet dat klopt helemaal. It doesn't matter. Você tem muito que ganhar também. Precies. Pero esse hora disse muito botar ganha. Dat. Ela botar by maneira mama se mas vai observar. Ja, door zelf kijken. Ela vai observar. Então ela vai observar o que é outra coisa. Sim. Sim, ela é sim. Era cauteloso. Ja. Ja. Assim, deve vir arretada. Wauw. Wow. Super fun. Was het gelijk. Wow. Sim, eu falo assim, incrível, que nunca mais me não olvidar. Shona, nós também tem fragmento, então eu quero mostrar fragmento aqui. Obrigado. Ik ben zelf opgevoed met alles wat thuis gebeurt, gebeurt thuis. En het blijft ook thuis. Dus vertel het vooral niet op school, vertel het niet aan je vrienden, vertel het aan niemand, want het gaat niemand wat aan. Ze kunnen je toch niet helpen. En wat wij merken is dat mensen inderdaad dat thuis krijgen, leren, waardoor ze dat niet meer willen vertellen. En wij dus eigenlijk Rotterdam, Nederland, de wereld willen wakker schudden van we moeten juist met elkaar praten. Want bij zo'n talksessie kom je er dan achter dat zoveel mensen hetzelfde hebben meegemaakt. En dat we elkaar dus juist kunnen helpen, kunnen inspireren. En dat we bij elkaar kunnen zijn, dat we helemaal niet alleen hoeven te zijn. Yes. Sim, Shona. Essa é a stichting de Tiffany. Tu uma nota, Shona, no telele. Se você necessitar com algo que você que papia é over, tu me contacta com sombra
is het geheim, toch? Ja, Zeker in weten. alle tijden. Tenzij, dus en dat had ook verteld, zowel kinderen als volwassenen, op het moment dat je me wat vertelt, waarvan ik denk, jij bent wel echt in gevaar, of een ander is in gevaar, dan heb ik meldplicht. Dat zeg ik er ook altijd wel bij. Zoals die Bobby niet iedereen komt daar wel geheim, niet iedereen maakt er een kurk op mij aan. Die Bobby is oké, ik hou het voor mezelf. Zo werkt dat niet. Dus er zijn wel grenzen. Er zijn wel grenzen. Maar inderdaad, het is altijd in vertrouwen. Ja. Oké. En aan het dingen bespreken is heel belangrijk, maar let vooral ook. Oké, ja. Ik vond het ook important en veel praten is de key. Yes. Ja, Absoluut. zeker weten. Ja. Ja, op ik ja, nos como mayor, nos dan wanneer papa ga ik wat ik dat Sim, pero é conversação da comissão ora botem dia sai, da comissão ora botem dia so sai. É como se comissão fez chiquito, fe ora eigenlijk bota bezig como baby, no? Ja. Bota bisele, e ko kita tal coisa, essa kita tal coisa, Ja. bota bisele, essa kita bo vagina. Dat die abo etaman, am dan bisa miyo mo ita di abo ko di mama. No é namas. Sim. Bota bisele, essa aqui, dat di bo eta. Segundo ita cresce, bota bisele, okay, bota bay banha, e pide abo mesta labi. Bota assim, bota cresce com boiú, bota cresce com ele, sabendo que parte de je não é ele mais não te marca de mexer com ele. De hora que é decidir. Juist. Então, eu não pode decidir agora aqui. Eu pode decidir hora é da claro para decidir. Então, esse é coisa agora que na moda bisa trabalhando na escola não que dona bepaalde sistema de seksuele opvoeding na school, o não que não te papje over die moet je die dus ai mes por decidir. Moet je die dus ai por decidir. Botar é stroom in pedofilie, porque que terreno, então não tá hanha como já foi young mes por decidir não. A mim tá completamente de desacordo com esse. A sombra é muita e não por decidir, pessoal. Tenha conta, o tour é machtsverhouding nan, tour é local na por blind moet com o sen, com o telefone, com dit, com dat, o snoepjes, você moet je o snoepjes. Dus voor die inam, a mim tá bisa como não por laga o moet decidir. Nos meester queda tene na conta o tá 18 anos é muito por decidir. Correcto. A mim é queda 18 anos, não que na Bahia 16, é queda de mi conceito 18 anos. Anche con 18 anni fica com bota volvasse nem nada, pero nós temos põe grens bota tique mais lógico. Sim, dus apenas fico de 6 anos e acabou. Bota maar decidir. Sim. Ja, ik denk natuurlijk ook met heel veel dingen te maken. We moeten daar gek voor, we moesten geen voorbeelden, hè. Mijn jongen, mis kaas eigenlijk, hij is 8, en mis kaas weer, en mis kaas bij Albertijn Amber. En mis kaas is dus ook aan het besteden, nou dat kan niet, maar waarom mag ik niet alleen gaan? Op het moment dat jij gaat, moet je oversteken. Of ik moet een keertje met jou meegaan, ik ga het allemaal uitleggen, bla bla. Oké, hij zal weer goed. Wat moet je doen? Dan moet je allemaal vertellen. Nu heb je ahora que lo vas a pasar no hay drumería y banana to mi yumi a canal de tempo como ver mi deca se gente é. Não, me pensa pero me da ga ervan uit. Como aqui é dentro de maar dat percebo a permitir perasje. Nou, als we dat niet hebben gehad, dan hebben we een probleem. En dat is met seksualiteit. Not in nieuw klas, dat zien we, ik lieg niet. Het komt bijna niet voor. Kom je de punten deelklas, wie heeft een seksuele voorlichting gehad? Of wie praat er wel eens over seksualiteit met hun ouders? Dat alle studenten zeggen, ik! Nou. Never, nooit. Nou. En eventjes van ons, was ik weet ook wel grappig, laatst om 5 jaar, want ik kom niet met mijn vrouw. Heeft die seksuele voorlichting gehad? Want bij een aantal jaren hebben we dat niet. En toen zijn andere meisjes naar mij, toevallig wel. Jouw moeder zeker Nederlands. Wat gesprek hadden ze met elkaar? Ja. Wauw, it made no sense. Want inderdaad, die konden ze nog een papje over die kosten. Mensen kom je uit niet meer die en je passa weer, die en je bij Albertijn. Hoe kan het dat ik mijn kind niet leer, dit zijn de grenzen, dit is hoe je je behoeftes aangeeft, dit is wat je kan niet. Nos tien kwasten kon je samen. Ik wil je een gek voorbeeld geven. Hè? Je hebt dus je loopt waar kan ik zeggen? En toevallig ook kan ik zeggen op aan, want dat is een erg. Wat er hier op jullie 5 anos, Parawak zo'n neefje, zo'n sobrino. Dus een jongen van 6 jaar, dus 5 en 6 jaar. Dat Parapishi. Dus ik in een hari. En daar is een aantal meer van, oké, zo met plezier. Wat zou je reactie zijn? Que reactie? Ja, dus je ziet je dochter van 5 jaar
staat te kijken hoe ze haar neefje van 6 jaar staat te plassen. Terwijl de haren in elkaar. E non vuoi para in ana wak. Al contrario, ante otro tengo se rapporta ora che te vai tu toilet. Então, tengo que respetar outra sua privacidade. Oké, hoe ga je dat vertellen? Nou, botar muito moe, eta muito hambre, eta mais grande, tengo vai toilet. Vai pisci, e tengo se rapporta. Next time, botar sera e porta. Então, abo, dove para wak de sombra, boa assunto. Então, muito moe botar, abo, tengo que aí abandonar. Guarda, sì, dove sei também tem um banho. Ordinário eu acho. Ja, maar ik ben nieuwsgierig. Ja, dat is heerlijk, juist. Wat daar is. Sim, sobre o Dimi tá assim aqui, de botar assim. E eu avisa, papa, vai mexer no lang. Sì, Allora mi sutata a decidir que, ok, agora aqui tem momento para separar a coisa aqui. Ja. Sombra, popo banho, mi não tem problema, que eu banho com sutata, então tem momento que eu começo a ganhar no chão. Sombra, sutata, se me nota confia e tata, então me pode nada com ele. Me será traio com ele no momento. Ok. Dus eta banho com sutata te ora pondre de consumo no talão. Ok. Amizade de caso. Então e tata bisa, ok, teki nana, vai começar nota cos, dus es claro. Sì. Yes, Antori ti explica. Antori la papia come non so explica, non so come non so explica cosa. Ma sembra che ama papia sempre con lei. Pero è tata verzorge hopi. Dus ora che ela llega a edad, Antori è tata ti bisani, ok, nu is het weer jouw pakje aan, wil con lei. Come ne? Pero ik gesprek na kita gesprek na ko ako misa hobi mas trempa. Eu tenho síndrome van Down, que me diz o desarrollo um tique mais largo, com muito com não tem síndrome van Down. Pero nós começamos a hobi trempa com ele, expliquei essa kita dibo só. Então a minha deve ser essa kita dibo com mama. Ora de by doctor, ora e mama tabai kubo of papa tabai kubo, en nós não bisa e doctor que te mag de mishi kubo. Dus toestemming geven. Sim, echt. Turcos, nós do né, tem minha amiga também é sua segunda mama. A mim com minha amiga também doctor com ele. Antes o tata também doctor com ele. Agora que a mim com minha amiga também doctor com ele, se a mim não pode, minha amiga também. Então, se mientras tanto o nosso nobicele tá ok, doctor não pode mexer com ele. Doctor não pode mexer com sua mãe. Correto. E não tá legal para mexer com ele. Ja, maar dat is omdat jij het haar hebt Sim, me aangeleerd. expliquei. Jij hebt het haar Eu tenho que aangeleerd. decidir quem tá mexendo com ele e que hora tá mexendo com ele. E mientras tanto, eu não posso decidir, tá? Me digo decidir, pé. Correto. Até tem 3 anos para decidir, pé. A mim, minha amiga, com sua tata. Antes de pensar, ou matar, me passa por hora também, se minha mama. Et ou matar. Uma pode decidir, hora tá banha, que tá fazendo. Dus, tem um outro bom no chão, e não, Até aqui. pero botin En je moet het begrijpen, expliquei. je moet erover Eu praten. tenho que explicar, eu tenho que papiar com ele. Ja. Então, não é medo, não é papiar com ele, você vai nessa, não. Ja. Lo que a mim te expliquei, ele tá com ele dizer. Então, me tela que one, me tela que sentir seguro em sua corpo tá dizer. No, me te disse ele tá, minha maneira, é que vai spelen zo. Me te disse me não pode vai spelen zo. Want ik weet dat je heel slim bent en je kan het wel, maar er zijn een beetje rare mensen af en toe. En jij bent te lief. Dus het is confiaturende papai. Moene bisele, je maakt een hondje, dan kun je bij een hondje. Ja. Ja. We komen dus, moene por loque fácil de casa. Dus en no mira malo de nuende. No, en da mire. Dus, me de bisele, esse isi mi no por la gawasi boso, mi tabay kubo of no tabay. Dus sombra, me te expliquei que eu não te mesti, en não te turende dat een vriend, não te turende dat bom pabo, dus ik gesprek na iemand en constant con ele. Dat moet je ook blijven houden. Sim, En dan moet porque je in gesprekken hebben met je je moet kunnen begrenzen waar het nodig is. Op het moment dat je niet van tevoren kan vertellen, dan moet je denken, maak het mee. Nee? En dat wordt te laat. Is het te laat? Het te laat. Ben je te laat? Het is nooit te laat, weet je wel. Maar je moet het van tevoren kunnen... Ja, er is gewoon preventie nodig. Je moet het van tevoren met elkaar bespreken. Een kind moet denken, ik wil ook in een stap leren. Of ik wil ook in een stap trainen. Weet je wel? Om nog even terug te komen op... jullie zien eigenlijk, jullie zij zijn. Op het moment dat je zegt, kijk wat haciendo. Of kijk, moet je de Spaan. Oh, wacht. Wauw. Va a ser un poco lang. En dat wij punten een poco más van, waarom is je moe lang?
Ja. Want blijkbaar mocht ik het niet zien. Nee. It's something Ja. secret. Assim, assim eu tenho uma amiga marocana, subiu de 5 anos, ela da Maia também. Mhm. Então, eu encontrei ela de com uma vagina, a outra foi de G. Ele, olha, outra que menino contestar. Bota mais grande. Ele, eu vou te ver se contestei. Ele que eu vou te contestar. Ele, não vai compreender sua vagina, a quebra. Deve ser ela flop. Oh wauw, dat zegt heel veel over de vraag van jouw vriendin. Maar oké. Woe! Woe! Wat klopt dat sério? Wauw. Met zijn papi erover. Ja, als je moet je weer dragen, de persoon en moet je kan het zo ver. Ja, die heeft al wat gezien. Mhm. Die wil weten hoe het wordt. Juist. Dat is een coisa sempre me dá imagina importante com se encontramos algo contestar a pessoa botando nele informação Correcto. mas se é bem busca informação para fora a do seca começa caminho nosso livro que não Holanda completamente outro por a trove nos princípios nos normas guarda e cultura que me avisa me explica que é bem busca informação para fora para senhora que está ganhando copia robês É Maar muito ook een assim. stukje ook. Não, é muito assim que você diz, Anya, e já botar mira que tem algo de conhecimento, não também era uma diferença. Então, hoop bom para pôr boekje en toen moest hij kijken. Bij een jongen is het zo, bij een meisje is het zo. En bla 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 bla, dat is schip erover. Dat een bom entrada, para você chegar em nada, para você explicar, para você dar informação, então para você volver a confiança. Então, no momento que você papia, então você não está papia strafando, você não está papia de mama cake, não. No momento que você explica den amor, você explica ali, vou para Harry, hasta com ele, a minha disse é een beetje lang, é een beetje lelijk, hè. Ja, mama, weet ook, wat Harry, kijk, het Harry, klap op boca. Zie, kan bedenken van, dat je denkt van, wat heb je gezien? Anders hè, dan wat wij hebben. Dan heb je een gesprekje. Misschien hebben ze niks gezien. Misschien gaat die ander vragen stellen. Maar op dat moment heb je wel al een ingang. Maar nogmaals, please, los papi moet je aan. Want dat is wel iets wat we heel snel doen. Ja, klopt. Que bem, ok, a maneira que ora a mim seguro que o hobby já nós maior, né? Nota papia com hora que muito nada chiquito, então tanta of uma amiga tá estado. Mas papia é coisa cubo. E muito também era a pessoa de gordo e tem barriga, pero não ainda não te sinta papia que muito fã. Ei, mira, tanto tal e tal, tanto velho, baby. Pero não expliquei, né? Que baby te de marica, die komt de marica. Nou, ik zeg altijd, zolang het kind zelf niks vraagt, hoef je het ook niet per se te vertellen. Maar op het moment dat de vragen komen, dan is het ready. En tegenwoordig hebben we Google, dus ben ik nog op de internet, I like Google. En dus ik heb 4 diploma's, die heb ik echt wel gehaald door middel van Google. Laten we eerlijk zijn. Nee, maar Camino van Ostadi legt uit mis bij Boeskele Paposa. Maar het is wel heel belangrijk inderdaad. Op het moment van, hoe komt het dat zij nu een baby in haar buik heeft? Dat je antwoord kan geven. En dan is het, tuurlijk, je kan leuke, gekke verhalen vertellen. Maar heel vaak weten die kinderen het wel al, hè? Oh ja. En op het moment dat het is leuk, kinderen, moet je maar opletten. Dan moet je controleren. Dus orang dan zij antwoord, of een keer zaken dan zij antwoord kan, dan dus mama, hoe komt eigenlijk die baby in de buik? En dan waren we dan echt van, oké, Kom maar op. Kom maar op. Die en hoe ik het mooie van de juf allemaal vertellen dat het niet zo is. En dat is het. We leven nu in een tijd, Camina. Precies met lo que papi se me va. Oh jee. Nee, maar we worden Maar Tiffany, hoop je importante, ook wat de juf heeft al gezegd. Maar esse também tá algo que nós não temos conta com ele. Educar por o abo. Yes. Os escola tá educar na não maneira, a do corda bom. Nós tem outra cultura, mita mais vrijdenkend. Mita mais abri. Pero tem coisa na minha cultura como tem entender assim na duro, coisa mita ganha importante. Correcto. Princípio não
importante de vida para você gente. Para você muito, então, gente. Educar boyu abo. Você escolta eduque. Yes. Escolta bisa lo que escolta que. Yes. Então, agora que nang tem currículo nang ko tabi wa ko tabi sa trabajando, nós não tá para su traço. Nós cultura no por deal com ele. O também hanya por fricção com boyu. Boyu tem com hanya e coisa se capô. Pa hora que boyu chega bo of pusnang, pa hora que ele chega escola, que eu bisa tal e tal, pode bisa ele eu Suzak. Yeah. Ami assim abo essa aqui, mama tá mais meu pavo, então nós tá dele com ele na casa, assim aqui. Ora je vrouw bingo su assunto, of school bingo su assunto, of kaya bingo su assunto, você também kaya, bingo su assunto, então bopo papia kune over DJ. Então absolutamente também só so deco e eu pode ser su grenzen nang of su pensamento não tá quadra 100% com dibo. Tá só so de. Mas sombra eta indivíduo, eta su mes persona, pero la getting e base dibo. Até na hora quando é bula for vai para a escola kaya, sempre é para bem back na sua base. Mas a sua base é importante. Então, a base é exatamente tá abo por né. Abo como maior. Então, mama e tata, é tahanha. É completamente. Maar dat doe je ook, hè. Deze informatie heb ik jongeren, ik heb ik volwassenen daarmee. Cara, o ouders não responder quando nós estávamos me reagir dat ook heel dramatisch. Dat toch niet. Maar ik heb gewoon standaard, então, weet je, nou, escola assim, nou, aí moet je eens naar de post gaan. Tegenwoordig dan denk ik wel op Google. Wat? Het begint bij ons. Want nogmaals, ze komen bij ons thuis, hoe allemaal of alle boomplaatsen, kakas naar de binnen. Of ze nou moeten eten, of dat ze gelijk naar boven lopen, of dat ze gelijk gaan slaan. Ze komen naar huis. Wij zijn degene die ze moeten aanpakken. En of het nou aanpakken goed is of niet, dan moet het passeren. Ik wil je nog eentje geven, ja? Op het moment dat je, even kijken hoor, je zoon van 12, een tiener, de bin kaas, eten kan tafel, dus aan tafel zeg maar, weet je wat er is gebeurd? Nós estamos uma dúvida verwaard. Kennen jullie dat? Verwaardingsspel? Ja. Nou, nós estamos uma dúvida verwaard. Tá, maar opdracht. Kom je mister een meisje com een vriendin. Ja, je weet wel welke vriendin. Nós doen assim. Vriendin zo borstena. Ik wilde het eigenlijk niet, maar iedereen bleef zeggen, ja, waarom doe je het niet gewoon? Doe gewoon, wat is er met jou aan de hand? Toen heb ik het toch gedaan. Wat zou je reactie zijn naar jouw zoon? Ja, wat zou mijn reactie zijn? Ja, Lomi papi kune, boleh herman, ku essa aqui massinha, essa aqui maduna bosnan. Então nós aqui com a bibiana da raia, sim, mas até se ouve bem. Jij weet niks. Ja. Então sempre me diz, ok, pero também beleid. Mas ninguém não está assim. Então, tempo, logo sabe, está quente na sopa. Ok, ja, alright. É sombra, op een gegeven moment, não tinha mais de mano. Não. Dan ga je dat weer vertellen eens over wat. A hora que vai ervaren, a hora ineens, hey. Ik ook meer. Ja. Sombra é momento aí, quando eu me sabe se não, um par de confiança, tá? Tem um papel com o bovo de che. Juist. Me te quero que é momento ele botinho com o papel com ele. Dus bij je conversatie, oké, en dan kom maar zien je. En toen leg je bisa boco ainda assim. Eigenlijk want dat que pero bastante bo pressionar, dus je mama assim, toch não vai bastante bo pressionar. Então é muito bom como estar me com supetio não com ele. Com é assim, com é ami, com é como bamira com sua cara tá. Então bota assim é também ore respeitar é outro. Bota assim é também wak ku é outra te gosta coisa que se of não. Bota assim ele wak ku é qualquer me também passa grens de muito mulher aqui, of minuto of passa grens de muito homem aqui, passa anda muito isso. Passa mara chega me chico bocrote também é muito homem também tá pensa, what is this for que cai? Soba de minuto do sapo. Sim, soba de vermos. Of so, vou comer né of whatever que ele pensa. Pero e não
botin com qualquer outra pessoa, senão não sabe como passar no grens. Ja, Tá bonito momento para ajuda boiu, para sobre carbono eta hoben e nossa. Ja, Para ajuda boiu, sinha, qualquer outra grens. yes. Correcto. Ja, Shoran, midaya no sinyan ko nosman tweede fragment. Nos de bewaken die dos fragment. Welkom bij de Kindertalk sessie van Hoe Am I? Wat voor onderwerp gaan we hier bespreken vandaag? Inderdaad. Ben jij vroeger ook gepest? Ja, heel vaak. Hoe denken jullie dat Ollie's eerste schooldag in Nederland gaat tot nu toe? Ik werd gepest. Er werden bollen tegen mij geschoten. Ik werd geslagen. Wat vinden jullie ervan dat we dit wel doen en dat jullie hier vandaag mogen zijn? Het zorgt er ook voor dat mensen ermee gaan stoppen. Ja, je moet je prettig voelen en fijn voelen in de klas en ook buiten de klas. Eu me reparei para dominar a televisão. Sim, Shoran. Tiffany, explica-nos mais, Libo, você tem que evenemento que você acabou de ver fragmenten. Nou, wat ik net al zei, dus te maken pijnschaamte en verborgen onderwerpen bespreekbaar. Dan sta je ook belangrijk op wat ik kom aan Johanna. Maar uiteindelijk gaat het om die kinderen. En stiekem vinden we dat ook gewoon leuker. Even was Kariwaka, hoe heet dat? Waar verschillende scholen qua die mundo que moet je naar Purapapia. Want wat heel mooi is dat nos wij promes dingen klasman. Dus ben aan het binnen dit was dan in het theater. En vervolgens de worden bij de klas bij een soort van een band met de kinderen. Dus een aantal die ze was normaal vertalen dat niet komt naar casa of dat durf je naar casa. Maar vragen als, mevrouw, kunt u ook mijn moeder bellen? Want mijn moeder weet niet wat u zegt. Oké, zorg jij even dat jouw moeder mijn nummer heeft? Jouw moeder mag mij bellen. Maar ook dingen als van, ik denk niet dat mijn moeder dit weet, want mijn moeder is oud. Weet je hoe oud ik ben? Ben die ouder? Oh! Weet je wel? Maar kinderen zien heel vaak de ouders als like superheroes. Ja. En Staan heel ver. het is niet hetzelfde. En op het moment, dit soort dingetjes nos organiseren, juist van ons porpapia. Moet je naar para paciente na kom. Mijn collega dat moest bailar doen, dat kanten, dat is verschillende dingen. Nog maar aan pensen van, oh kom, het is leuk, zou je het normaal doen. Maar meer in de zin van, we kunnen over pesten praten, want dit ging toevallig over pesten. We kunnen over buitensluiten praten, we kunnen praten over dat wat jij wil. Maar het kan ook leuk zijn. Ja. Het hoeft niet allemaal helemaal krampachtig. Ja. Maar heel vaak gesprekken met die Yuri bacana. O primeiro do mês assim da conversação, nós tínhamos nos momentos, nós tá conversar, nós tá aqui pelo outro, nós tá estúdio um tique, seguir conversar. Ora me sabe com minha subuik, que me tá mexendo com subuik, ele já fala mamá. Coisa que nem ando nos assim papia. Botin com raciele luchtig, no vai pone e eu sinto de uma situação mané você começa com aqui, confronterend, que me sinta com uma mesa, com cara a cara, botar rabia of botar papia, com sério nós tem papia, papia com gewoon. In de auto, de supermarkt, het kan eigenlijk altijd. Weet je, ik heb nog zo'n voorbeeld van, wat is in het waar ik een film, en toevallig, en dat is overal aan komt, is dat zoontje. Die mama die was een stukje tappen naar je. Of wat meer jongen, oh jee. Zie dat maar. Balak, mami raakt balak. Weet je, je kan allemaal dingetjes doen. Het makkelijkste is om gewoon te zeggen, super romantisch bijvoorbeeld. En zij het natuurlijk helemaal afkeuren, dat is aan jou. Maar dat is de manier waarop je kan kijken van, hé, waarom kijk jij met weg? Vind je het raar? Mama en papa zoenen toch ook, ik zeg maar wat. Ja. Maar dat is het moment om gesprekken te voeren. Maar op het moment dat je al zegt, we corrigeren of je gaat alles vast. En je te pensa, oké, wacht. Se for chinês, die mama is dramatisch assim, né? Zal ik maar niet vertellen hoe maar je wat een filmpje op YouTube, wat meer gebeurt.
Dat gesprek ga je dus nooit krijgen, want jij doet al dramatisch om een zoen. De meeste boeken moest je wachten de hele dag allemaal zo serieus waar gekust wordt. Maar je moet daar wel over nadenken. Kom wat bij papier, kijk wat bij Visa. Weet je, er zijn nu zoveel dingen, ik bedoel, ook in Snapchat en Instagram en al die dingen. Waarvan wij heel vaak niet eens weten of, zie je, dat ik niet leuk doen aan de baila. Vergeet dat de helft van TikTok oude mannen en vrouwen zijn die niet zo leuk doen en dansen. Maar op dat soort momenten kan je dat soort gesprekken hebben. Want nogmaals, ik weer een voorbeeld. Stel je voor, hè. Je hebt een dochter van, wat zal het zijn, 16. En die stuurt via app, via TikTok, naar jouw zoontje van 11. Hey, stuur eens even een dickpic. En ik ga ervan uit dat jullie weten wat een dickpic is. Zie je, de laatste is. Oké, mag ik een dickpic? No, ladies night was hier? Diga, Rita Gonçalves, digo, não. Mira que tu ainda apaixonada mesmo. Mira que nas prima explicar, menino. Vou pica, menino. Nee, dat kan echt niet dat je weet wat een dickpic is. Als dat Rita zo deed, omdat televisie, smartphone no. Tegenwoordig hier, dus het zou best wel kunnen dat je nee, oké, ik ga doen. Maar stel je voor, hè, dus een meisje van 16 vraagt aan een jongen van 11 jaar, stuur eens een dickpic. Jij komt erachter of jij komt erachter. Dat zijn ook weer gesprekken die je moet gaan voeren. Absoluut. Want we hadden het net natuurlijk over het stukje toestemming. Weet je, op het moment dat je zegt stuur eens, ja, dan naar een jongetje maar 11 keer dan is hij of nog. Maar los van dat, is het oké? Zijn we gelijkwaardig? When you just say something, you just so like, it made no sense. Weet je, dus het staan al niet. Jongetjes misschien nog niet eens ontwikkeld, maar je denkt wel, Spannend. Meisje van 16 met borsten. Interessant. Nou, wel die man, een foto nog wat die passa. Maar wat dacht je van respect? Wat dacht je van zelfrespect? Weet je wel, kijk op papa's oor, die portret bij leak of wat dan ook. Ja. En dat zijn die momenten, maar dan zou je altijd weer zit daar een jongen met een patje! Dat zit ook in een voor! Dat zijn de gesprekken die Oké, en dan? Maar wat je? En dan? Mañana voy a hacer. ¿En papel sí más? Sí. Entonces yo llamo. Esta bola sí. Esta bola sí. Paso para ti acaba. Pero en el caso aquí me te vuelve un voorbeeld ja, wanneer we de no, me se hace redo, me se hace redo de mim. En el caso aquí me da una información. Me saca potret de mi yo ya pa so ela hanya algo na sukurpa, masaka potret je. Anto me te saca nang pa mi guarda nang pa or me by doctor kune. Mi pa mostra dokter, si e cosa kita, caso ora vai dokter, wat net non si mang, si e cosa kita, bobo explica kita, dus mi te saca portret, diferente portret. E la puntrami, voor wie ga je het sturen? Oh wauw, wat goed. Wat goed. Wat goed. E la puntrami, voor wie ga je het sturen? Maar die konijn, mama gaat nooit een foto van wat dan ook van je lichaam, die van jou is, voor niemand sturen. Ook niet voor papa. Over internet gaan jouw foto's van jouw lichaam niet. En dat moet je onthouden. Nooit een foto van de deeltjes die van jou zijn, sturen. Enanang, me ahanya i-chance die bij kumisa papje kune over die mandamenti portret. Kijk, zie je alle mogelijkheden die er zijn? Gelijk mesora pek, maar pak je mesora. Ja. Maar die kun je komen mama manda portret, dat portret nang die modelage, mama manda portret of poner op Facebook, dat portret nang netjes, dat portret nang die bokara, die bopanya, kupanya bisti. Alleen die foto's stuurt mama door of kom je te poner op internet of op Facebook of zo, papo. Ja. Voor de rest, nieuw foto mas. En dan nu heen, dan mag niet man de foto naar je pabo. Si na man de foto pabo, mostra mama. Maar je mesora plataforma para mim atender com ele bache. Para me explicar que a mim nunca lo mando portrait de sua curva tan jongen. E tampouco não assim, isso é nota net. E de nee, want ik wil het niet. Maar die kunnen missa. Sombra é parte neta de abonanta.
que meni bonota mande pa nieuw mama tampoco, ook niet in BH en onderbroek. En die nee, mag niet, niemand mag kijken. Oké, nós tinha plaatje e bongeur. Então, consegui papia. Cada momento que bohanha chance 30 papia mesora. Aqui na nós temos papi no irmão da visa. E tema aqui que queda moeilijk. Muito nada cruel. Para mim, nós vai hebben voor die papi da visa muito nada cruel. Nós também cumprir com nosso sponsor de nossa big bag. Nós kit. Só papi, me que sabe que como que me dizer. Dá que coisa chamado. Nós também tem problema. Uma, o rato. Mais alguma coisa que nós temos que wak não? Pode ajudar me wak aqui? Wak quanto recibo aqui? Aqui não está meta contrato em firma de El Senhorial. Maneira também aqui, tá no Senhorial e estava aqui para arreglar seu inteiro. Kuta assim que você Santa Guarda, vai El Senhorial. El Senhorial. Mas por 30 anos ta sirve na momento de mais difícil. Para mais informação por llama na 462-8888. Como vai? Vai, Robi, bom. Tremendo serviço. Me può comprendere di come lo scoperto, signora. Você quer ver aviso de morto? Turcos te regla. Que alderawo? Turcos te regla. Arregla com o pastor? Lagame circula com o bolso. Com esse serviço e atenção que nós a receber na El Senhorial, nós não me está preocupar com nada. Passou na El Senhorial, Turcos tá que da regla. Duna você querer engenheiro digno. Bienvenido a su botánica El Gran Poder. Usted que necesita más informaciones sobre las piedras, aquí le tengo diferentes tipos de libros en inglés y en español. Seguir con nosotros lo que son sus aceites esotéricos, perfumes, baños, B-Rogue. Tenemos una amplia variedad de lo que son velones, atributo para la santería. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Welcome to 5999 Cargo NL, where our services meets your expectations. With a smile, we make it easy to transport your package. Our agents are gladly to help you send your goods to the next destinations: the USA, Aruba, Bonaire, Curaçao, Sint Maarten, Suriname, Venezuela, Colombia, Panama, Dominican Republic, and in the second quarter of 2022, Jamaica. Get informed. Call our hubs for information. Shop online. And make use of our shop, drop, and ship services. Send goods. And call us for a pickup appointment. Call us on 0488235999. Or visit our website www.5999cargo.nl. 5999 Cargo. Shona, mi recordo mostrão minha mas 8 de maio, moederdag, karaoke dag. Die 2 horas per 6 horas, onda hoofdvliet. De nos ambiente, nós também temos comida criollo, passa palo, boca do chitene, boca contento cine de nos ambiente. No tele, para botar uma bombocati, você também está seguro, heavy. Bampe, no te, para no perder.
Yes. Yes, Shonan, nosso bem. Ei, Shonan, corda, não? E a mami, vamos dar um para moeder dag, hè? Vamos se gezellig, vamos se bochinja, nós tá canta, mas não passa bom. Receita me meta. Bang, e a mami, lá no sigue com nosso tema aqui na pop de pizza, com também over o vídeo de pestamento. Pop é um tema com seguro, está planeado para nós vir com ele. Pestamento e com discriminação. Dus, quero pendente que sei, de fim de mei, te quero zover. Eu digo, a Tiffany entrou, mas sombra, a Tiffany suterreno aceita. Mas sombra aceita com curso, que tem o papel, mas sombra, nós atende de social media, a notícia, etc. Quanto via multina não amata culpa do investimento eles. Como é que vem, é um curso horrível. Henk, conta vai. Danke, meu amor, danke. Sim, info aqui nesse dia, na escola. Seguro, na coxão. Tiffany, quando eu plano, veio do da charla na coxão. A posição sim, aí falei para primeiro. Sim, para primeiro, bom. Não, ik kan nu al gaan natuurlijk. Nou, we zijn bezig met een project waarbij ik zo zie, hè? Let's talk. Bezig met een project waarbij ik zo. Ja. Bom, que me deixamos a mira, que me nada por nada, tudo coisa isso motivo para sombra, tá claro está. Sim, nossa rainha é contesta de pop, sim, Kiko com o mama da assim, papia, kusuju, a minha rainha, ora eu tá tina, tá mais moeilijk. Dus je moet je nota gehoorzaam naar de escucha. Nou, na te dreten de houding, we weten beter de jou. Nou, dat kan. Maar met een keer, ik heb zeggen, op je biakaba, als je vanaf kleins af aan begint, heb je dat niet van Misa Mion. Want eigenlijk was zaken met mama Mion, zeg maar. Maar op het moment. Ja, nee, maar. No. Honestly, niet eens gewoon hoe wij zijn zelf ook jong geweest. Ik ben nog steeds jong. Hallo, ik ook. Hallo. Dat bedoel ik hoor. Nee, maar op het moment hoe mijn oude kinderen, waren niemand met je zei, want toch wil je weer gaan. Of je had dus, dan denk je, wauw, ja, dat zei ze inderdaad. Die waren niet oude met een jongen, die waren niet zo oud, dan denk ik. Ik kreeg net eens maar tende mijn mama. En vroeg dat ik, gaat ze weer of zegt ze weer wat hoor. En nu zeg ik precies hetzelfde. Dus, maar als ik kon naar nog keer tende, ik naar kapet, ik kon naar samen je kinderen luisteren. Dus als ouders moeten we altijd praten. E base tem, ora mas não sei, é fundation. E base tem, depois que você quer papi, que você quer que não te tende, não te toma guarda assim. Zeker weten. E não te vai explorar, não nota normal, como eu vai sentar a preciso local que vou mandar. Se eu vai sentar a local que me mandei, preciso local que me mandei, vou já data que ainda, meu assim. Pero daí chega momento que me saque e vai buscar o mesmo mundo. Me saco e vai explorar. Me saco, então, nós por que troba não lhe dá a cabeça? Pero mesmo que nós me ser assim, é dor de dar a cabeça. E eu também tenho que dar sua cabeça. E tenho que não dá as coisas da sua pia, é dar algo assim. Então, é também experimentar para o mês. E se é parte disso, loskomen e vira individual. Indivíduo dentro do mundo aqui. E é que a bota guia para chega caminho, da esse botac. Botac não está nada mais como maior de guia boiú. Chega momento que tu tomas uma decisão e não está de acordo com a outra hora. Pero ok, porque a mim tampouco está de acordo com a outra hora, toch? Nem com a outra tampouco outra hora. Esse não está eixo. E eixo está com o botinho do é base e é confiança. Para nem mais que passa, é para bem back. É para bem se acabou. Botei. Bota back up. Bota ajude. Tem hora, bota mama não está muito no estado, é sacrificar. Essa é o estado, tá nesse momento, eu tenho
Toen je was de volgende fase in het leven. Ja. Ja, zeker. Dus ons hebben gezegd, ela is fout, né? En als je fout, ela is bem, gosta de dizer. Het is niet fout. En sim, juist, que conta fout, que conta fout. Que benefício tem para botar maior young, que benefício tem para botar maior mais grande. Que menino não tem fout, então a mim tá querendo de verdade que outra coisa passa maneira de passa. Então se outra coisa passa maneira de passa, se é muito tem que ter relação na sua 16 anos. Então essa linha estado, better be there para governar. Better be there para ajudar. Bom, tá que sei, não, mas tá que pecar a escola, pero ok, well you dentro ele que acaba a escola. Do não é parte de sua responsabilidade. Do não é parte de sua responsabilidade, pero la guia também entra atender sua para me que a escola, isso pode nem over não. Que tá o problema? A mim ensina que conheceu a mama, e a mama disse que equivocava com a escola, porque não estuda. Mas eu ia a casa, até eu. Assim o papel de mama. Mire claro. Te ora buka estudia. Ora buka trai, tomando vídeo opvang. Sim. Pero também a sua responsabilidade como maior de ajudar em fase e também pessoa tur muito passa tur muito tur ainda passa de certa fase. Para ajudar em fase e também pessoa que pode para focar para isso, né? Ja. Como ele diz, não pode mirar como maior é muito que é bairro pés, me ensinei assim aqui, me sabe, ora ia que o hormônio dessa coisa aqui. Eta essa coisa que é assim, eta pensa coisa, eta sente. Então, eu tenho bem sua base back. E a mim se tem sempre uma back. E se não tem, então quem me se tem? Ja, we hebben natuurlijk ook bijvoorbeeld net Awaki. Nogmaals, digitaal, alles op televisie, dan was het online, maar alles is digitaal. Dus op het moment dat ze zijn aan het ontwikkelen, ze zijn aan het kijken wat wel kan en wat niet kan. Op het moment kunnen mensen van heel leuk wel een filmpje. Met al je staat op je over die geen foto's maken en foto's sturen, toch? Op je bent dat denkt, maar ik was verliefd. Of ik vertrouwde haar of ik vertrouwde hem. En daarom, ja. En als ik het niet zou sturen, stuurt iemand anders het wel. En je hebt allemaal, weet je wel, kinderen kunnen van alles of volwassenen. Want ik wou net zeggen, kinderen. Quanto kost botar hasi, ora botar verliefd. Juist. Weet je, niet denken dat, precies. En niet denken dat van, oh ja, het heeft ook nog gevolgen, zeg maar. Quanto filmpjes, zoals de Mira wekelijks, als het niet dagelijks is, van jonge meisjes, jonge mannen, die naakt online gezet worden. Of het nou seksfilmpjes zijn of wat dan ook zijn. Ook daarin kan je weer gaan nadenken, weet je, om weer terug te vallen op waar we in het begin over hadden, is die toestemming voor gegeven. Laatst keer moet je met de Bijbel staan, Tiffany, een pregunta, dus best wel ernstig, maar wacht, ik stuur eerst het filmpje door. Stop! Stuur geen filmpjes door naar mij, want op het moment dat, ik gebruik even mezelf als voorbeeld, op het moment dat ik 14 ben en ik een naakt filmpje maak, of ik aan het twerken ben, of dat ik ik heb seks met iemand en ik ben 14 en ik stuur het alleen naar jou, want jij mijn vriendin bent. Op het moment dat jij het, je moeder ziet en jouw moeder stuurt het door naar jou, is het een ding, hè? En dan doe je daar binnen 1 seconde in China hebben ze mijn filmpje. Maar op het moment dat ik het nog naar jou stuur, ik ben 14 en jij bent 14, zijn we gelijkwaardig. Op het moment dat jouw moeder het heeft gezien en jouw moeder stuurt het naar haar, jij bent wel een volwassene, hebben we het over het bezit van kinderporno. Bezit van kinderporno, nou dat is strafbaar. Heel vaak denken we daar niet over na. Dus alsjeblieft mensen, stuur mij vooral geen filmpjes, want ik wil nog niet vast gaan zitten en zeker niet voor kinderporno. Dus er zijn dingen om over na te denken. Hoe hebben we op de pinset? Ja, wat willen jullie kenden? Oké, llega más de día a fiesta, a pues subir otra filmpje dat we werk online aquí. Maar dat zijn dingen waar we over aan moeten denken. Manderen, sturen door. Ondertussen moet je het. Maar we denken er niet over na, precies dat mijn eigen jongen of dat mijn eigen filmpje. Liever niet wil dat mensen het doorsturen. En ik wil niet maar erg daar op het moment dat boyu of dat miyu. Ik krijg altijd als laatste te horen, hè. Want, dat man niet pami, dat kent. Dat man niet paniek. Hoe eerder toen weet je het afsteken niet van, weet je dat die een kaas uit Amsterdam? En mama, je zat pas na 3 maanden. Iedereen had het gezien, school, alles. Toen moet je toen volwassenen, iedereen. Mama, je zat na 3 maanden. Kom voor daar, hoe die onjoe.
En toen ik als stress na laar, ook verdriet. En dan komt ze mama, was het mensen, oh dat is schande. En mama dat wat team? Snap je? Toen reden samen, noem je nou, jij zeker mama. Tot hoe je en jij, uiteindelijk moet het één iemand gaan. Ik wil niet zeggen dat jullie allemaal gelijk die moeder moeten gaan bellen, maar aan de andere kant denk ik, doe maar wel. Ja. Maar zoals die avond nog je en mama, dan was te sturen door mama, jullie kent, was ik. Waar help je mee? Behalve dat je het ook verspreidt. Correct. Weet je, dus dat zijn van die dingetjes. En dan heb je nog het stukje, oké, Ella Jegers, met jouw Tiffany, wil je dat para online? Oké, cool. Wat ga ik nu doen? Hoe ga ik hiermee om? Nogmaals, om een voorbeeld te gebruiken die Amsterdam. En mama en papa, ik op dat moment, en mama dan dat ding zo. Nou, in het begin ga je toch schreeuwen en gillen, want oh wat erg, en wat zijn dit soort dingetjes, zijn er stempelen hoor. Weet je, hoe ga je hier nu mee om? Het kind loopt er natuurlijk al 3 maanden mee. Nogmaals. Ja, dus komt het dan van zijn cijfers naar een ba, en dan meer je auto, je mensen, ja, puberteit. En dan doe je moeilijk stress en dan gaan ze horen. Ik zie haar ook veranderen. Moet ik nu gelijk bedenken, moet ik uit de gym? Nee. Weet je, dat kan met levensfases te maken hebben. Terwijl nogmaals, op de dag, aan die bijvoorbeeld amatrouw, seksueel, niet kasa, en toen was bij party bijvoorbeeld, dat de mensen, wow, niet in braak porno, niet alleen degelijk hoe het reageert. Minsa, come sono met aan de zeggen, mama, waarom niet even die noodschade? Het is niet, als je erover nadenkt, is het niet logisch dat je gelijk denkt, oh ja, ik ga mijn moeder bellen en vertellen of vragen. Of zij dat van, zo niet oké, maar je mama weer aan de zien, die zag je mama weer aan die toezorg, die manier dat acaba, en manier ik liever niet. Dus kinderen gaan er niet heel snel over praten met hun ouders. En nogmaals, op het moment dat wij dan ook nog dit gaan doen, hoe kan je dit doen? Hoe durf je dit te doen? Schande! Ik heb je niet zo opgevoed. Hoe ken ik en Namira? Wat vergüenza para mí. Vergeet niet dat die kinderen opstaan. Oh, ik ga wat Poppy net zei. Kinderen zijn al van zichzelf al ernstig genoeg. Dan is dat best elkaar daarmee. Nog meer moet dat delen, wordt het de volwassenen. Hè? Wat denk je van die jongeren? Dat heel de school, daar moest het toch niet worden, naar de school toen die jaar. Weet je hoeveel filmpjes ik heb gezien van jongeren die bij mij in de klas naar missport erin moesten dragen of klasgenoten hebben bevrijd? Gezien, dat is zeer op de school. Het gaat zo snel. Jij als moeder, ik ga niet zeggen dat jij als eerste moet zien, want nee, blijkbaar zien wij het niet als eerste. Weet je, we kunnen een masker ophouden, ik bedoel, daar zijn we goed in. Toch? Dat gewoon, niks aan de hand. Kan bij de school weer goed. Hierbij zijn we niks. Toch? Dus die gesprekken komen niet. Maar op het moment dat je erachter komt dat er een filmpje rondgaat over je dochter of zoon, daar moet je gaan oppakken. En dat doe je niet door te schreeuwen. En het eerste wat je doet, is het kind steunen. Het allereerste wat je doet, is het kind bij je halen, troosten. Want het kind heeft verdriet. Dat kind heeft pijn. Het eerste wat je doet, is jouw kind, no te importa. Je weet niet goed dat zo falta. Bueno, saco tá falta. Mas sombra botar meio confiando com a traicionado, toch? Na gente grande também vai confiando com a traicionado, toch? Que me emociona chiquito pior. E não saco ele por estar sendo traicioneiro. Que me eu também confia uma amiga de je, vai saco um portrait mostrou coisa. Of é verliefd verdade se querer pegar, é também de coisa pegar. Então é gaia dizer no, vou confiar em mim. Tu louco que quando gai por dizer. Sim. Andela screenshot. Que me é coisa com bono por culpa é muito de dia. Então bono sabe que estado, de que state of mind é tava tá hora la mande. Ei, verliefdheid quando ele assim é constranho. En de los van verliefdheid, wat dat is van chantage. Dat mensen je bedreigen, dat je het moet doen. En op het moment, niet om met een recessie, maar op het moment dat wij gelijk gaan praten over schuld. Ja, Patricia, un costo camina. Als je hem recessie en dan wordt het ook Sim. Maar dat is wat we altijd doen. Dan doen we victim blaming, hè? Dus dat je zegt van, de ene is zo vaak. Nu er nou maar weet je. Nu er nou maar klopt. Niemand heeft het ook gezegd. Maar het voelde op dat moment veilig, vertrouwd. Ik heb zelf toestemming gegeven, ik weet het niet. Boven is het natuurlijk van mij. Maar op het moment dat ik daar al ga zitten van, pornofilmpje die weet, ja, dan is het oké. Dan is het ook een verkrachting. Ora com ele bim sabe com se você botar na internet é short aqui. Dat. É mesmo coisa. Ja. E me ora quando eu vim esse acabou of borranha sa, que eu põe bise
Mama meer een film die bo. Dat je hoop je erg pabo bi. Kom te zien die erover. Kilo bo kepa mi hasi. Puntre. Papia kon erover. Kilo kepa mama hasi pabo. Kiko abo meslo ke hasi. Boke mi papia com ele. Boke bai papia com ele. Pois se bom que papia kon kiko mama. Boke bai papia com ele. Niet de boos op psycholoog pabo. Een koos. Ik vind het heel mooi met de vragen die jij ook stelt. Geen één keer, die combo asitaliteit. Waarom heb je bla bla. Op het moment dat je waarom of die kom zegt, eigenlijk doe je al oordelen. Wat een oordeel. Sim. Waarom heb je zo'n filmpje gemaakt? Blijkbaar belangrijk om je nog misdaad te Sim. Die kom boamandele. Snap je? Maar op het moment dat je gewoon zulke vragen stelt, op het gevoel, juist gaat zitten van, denk dat kind ook van. En meestal is het eindelijk, hè? Eindelijk iemand die mij wel dit soort naar me vragen luistert. stelt. En juist. Iemand die naar me luistert, want wat wil je dat ik voor je doe? Juist. Ik ben hier voor jou. Ja. Kiko mo kemi hasi pabo. Kiko nos por hasi kikosaki. Kiko nos por hasi junto. Mama te pabo. Ja. Banwa kiko nos por regla. Juist. Mi lopi sa miyo de casa ki wasaki ke koya bai kaba. Nos bantra pero di elefante, posomra ela bai kaba. Let's work on Ando that. wasaki nos tabe hasi. Nos tabay trariba kung abo tabay dil ke po. So jij daarbij, ik kon je naar China gaan, ik kon je naar Australië gaan. En dat gaat dan misschien niet eens weg, hè? Je gaat het niet meer weg kunnen halen. Je gaat het niet meer weg kunnen halen. Kiko, wat ben je haast bij Abu Dhabi? Je hebt het info. Ja. Ja. Kiko, wat ken je daar ook niet? Ja. Muna mo sa para agora aqui na nossa mama para outra assim, nos versos. Certo. Mas o menino também duna. Tu ele tinha esse bula de babu, ele duna não ele tinha esse musclavo. Também tá com mama. Ele duna não ele tinha esse quebrado. Só ele tá parar e não cubo. Me quem cubidan. Let's do the wash together. Aqui, ela passa cama. Juist. Dus zoals we betrekken bij. Ja. En je kan het natuurlijk wel begrenzen. Je kan natuurlijk wel gaan zeggen, oké, en dit gaan we niet meer doen. Nou, wat wij zien maar. Weet je, dit gaan we. Zie je wat Nou, er zijn genoeg gevallen dat ze het nog een keer doen. Ja. Nog, echt wel. Weet je, maar ik denk dat het heel goed is om daar te gaan begrenzen. En ik wil niet gelijk zeggen van, nog straf voor je, daar heb ik het helemaal niet over. Pero wat ervan op dus daar komt het. Juist. Na caminho com, ok, não souber se tem conselho sobre paque an, então eu ora e vou dormir na rua. Que a pessoa bota completo, que a outra vez se desfeita aqui. Então, uma coisa que tem de mama nunca mais me desce. Juist. En als je zin op je nog steeds papel piden. En ons moet je het uiteindelijk wel. Want als je hier niet van leert, vriend, dan leer je nooit. Dan hebben we heel wat te doen. We hebben heel veel gesprekken blijkbaar dus nog niet gehad. En nogmaals, hè, als ik weer daar met een koos of ik weer als mensen van, maar ik heb mama aan de bier naar boven. Het kan de beste gebeuren. Het kan de beste gebeuren. Ouders die elke dag met hun kinderen praten en toch gebeurt het. Weet je wel, dus ik wil echt niet zeggen van papia en wonderen worden verricht. Dat is niet waar. Oké, hier en daar geloof ik het echt wel. In principe moet je het doen. Juist. Maar het gaat wel door, zeg maar. Dus in alle tijden moet het bepaald worden. Op het moment dat je het hoort, op het moment dat je het ziet, op het moment dat het wat er is, of het nou een filmpje is, of die tio of die tante die weet ik veel wat doet. In alle tijden weet je, hoe voel je je? Weet je waarom je dit aan mij vertelt? Hoe gaan we dit nu oppakken? Weet je, maar laat het kind altijd weten van, ik ben er voor je. En ik vind het gewoon heel mooi hoe je dat zegt. En in alle tijden ook gewoon echt kijken, weet je, heb je toestemming gegeven? Weet je, dat is toch wel belangrijk. Want op het moment dat ik een filmpje heb gemaakt van mezelf, en ik heb het naar jou toegestuurd, en jij zegt ook van, mag ik het doorsturen naar Nick? En ik zeg ja, dat heb ik toestemming gegeven. Op het moment dat wij aan het zoenen zijn, en jij vraagt aan mij, mag ik verder dan alleen zoenen? En ik zeg ja, of dan is het ook ja. Los van dat, hè, want ik kan ook ja zeggen, maar soms denk ik, oké, wacht tot hier. Dan moet ik nee kunnen zeggen. En soms is ja en nee nog een parade zo, hè. Soms is het wegduwen, dingen zeggen. We moeten dat leren herkennen. Is het vrijwillig? Hebben ze je bedreigd? Weet je wel, moet ik met andere mensen gaan praten. Maar ik kan zo die voice of Holland. Ja. Nou weer naar sana. Emotional. Dus ik was zeggen, daar moet ik passeren in elkaar. Ja. Dus dat moet je dan. Ja. Yes. Nou, is het natuurlijk menaza. Menaza misschien niet eens per se. Weet je, ik was er niet bij, dus ik mag het niet hardop zeggen. Maar ik denk dat dat een stukje gelijkwaardigheid is. Op het moment, bijvoorbeeld nu zit ik hier. A minha filha tinha que ver a Oprah. A Oprah não disse daqui nada, porque assim aqui, o Oprah,
een Italiaanse opera. Ik blijkbaar dat ik people die rijdt opera in. Ja, op dat moment, als ik weet dat ik jou niet bevriend moet houden, kan jij best wel veel met mij doen. Ja. Waarom? Omdat ik in mijn hoofd heb dat we zijn niet gelijkwaardig. Ja. Jij hebt iets wat ik wil krijgen en jij kan het mij geven. Of het nou soepjes zijn of dat ik mag kopen. Je hebt iets. En bij de Voice of Holland, ik wil beroemd worden. Ik wil artiest worden. Ik wil zingen. Ik wil een clip. Ik wil een... En op het moment dat ik jou als vijand heb, dan lukt het niet meer. Juist, omdat ik hier ook niet. Niet om iets veranderen aan de pust. Er zijn mensen die gewoon, als hun zeggen, het werkt niet. Zij is slecht, zij is niet goed, dan werkt het ook niet. Dus ja, dan hou je toch je mond. En oh ja, wie gaat mij nou geloven? Een hele grote man, de arena's heeft hij gevuld. Iedereen vindt hem helemaal tof. Ja. Niemand heeft ooit wat gezegd, nu kom ik 1 keer met mijn verhaal. Wie gaat mij nou... Ook was dit niet oké. Jij hoort respect voor jouzelf te hebben. Hij of zij hoort respect voor jou te hebben. Hier moeten we over gaan praten. En het hele moment dat de mensen dingen gebeuren. Ik zeker. Miljoenen dingen doen we de dag. Deze contract die aan de pony. Hoe dat nunca minha sim. Nunca minha amiga kan Spanje. Amiga kan minha pony. Se você não tem direito de Spanje, me dá para a arena. Eu não trabalho nem sim. Eu não trabalho nunca minha sim. Eu não faço nada sim. Amiga. Nada. Dus amiga para a arena. Eu trabalho no contrato. Milhão não faz nada sem sumar. Yes. E se sumar no trabalho, que é esse não gosto de sumar. Se sumar no trabalho, sumar aqui. Se sumar no trabalho, é a amiga que tem que ficar. Se eu não de 300, onde as pessoas estão no trabalho não. Milhão no trabalho. Eu só tenho outro posto suceder no mundo e de maneira que eu disse, é parte de bem trabalhar com caminhado. A linha que eu dá me chegar. Maar nu dan hebben we gaan delen met de mensen die het aanstellen. Dit zijn mijn vrienden leuk. Ja, maar zo sta jij er natuurlijk in. Hoeveel ouders zeggen, papa, ik moet. Ouders staan in, worden jij aan binnen. Die werden laag kosten op dit. En dan is het después, Juist. Me cae eso de la monetaria, pero ya voy yo para los maar lekker aan de zussen die komen elkaar aan de kant. Ja. Ja. Zie. Dus ja, eu caso sim aqui, maneira de se atrover e poder, o dinheiro aqui. Então, esse ele não funciona. Eso sucede con el gran cáncer. Eso sucede con el gran cáncer. Seguro. Sì, che avevo a trove dei caso aqui. Ja, aqui não estou suportar e aqui não estou suportar. É uma bolinha, tá? Mostrar o que está passando no outro mundo. Se não me escreveu, eu passo tudo minha cara. Correto. Singular, eu senti ongemakkelijk, eu passo tudo minha cara. En dat stukje, vanaf daar ga je al over allerlei eu senti ongemakkelijk, eu passo tudo minha cara. No momento que eu pensar, eu passo tudo minha cara. Ja. Ik heb met een klein iets al, zeg maar. Tour. Dus de vários, zeg maar, moet je aan het leren in Malagasy. Aantal, die mannen die dus je onderschap, er is eigenlijk een goed opgevoed, laat ik het zo houden. Ik was ziek gedaan aan de buurman Amber. Wij zijn er slecht opgevoed, dus wij zijn er tegen niemand aan Chien en Dio. Ja. Je bent met anderen niet, dus je bent met anderen niet. Je bent met anderen niet, dus en laatst moet je samen, dus aqui como está eigenlijk aan een probleem. Camila eu, dus ik word composto de nós, e agora que nós começamos a ver com a gente mulana, nós estamos refletindo a necessitando, sentido.
En op het moment dat je zeg maar, daar al zeg maar, mee begint, die horen een vrienden, dus de goede matanto of die horen. En horen dus goede mensen, tante, ineens een tante of een tier, dan kom je ineens heel dichtbij. Dus ja, een tante natuurlijk, meestal is familie. Dus nu horen een tante of een tier als een bos, is het heel raar. En toen dacht ik, oké, je moet je niks zeggen, is slecht opgevoed, dat is allemaal onderschot. Jij bent mijn tante of mijn tio niet. Dus ik hoef jou ook geen tante of tio te noemen. Dus ik hoef ook niet bij jou op school te zitten. Nee, ik hoef niks van die, weet je wat? Doe dat tegen ons of doe dat aan ons zoontje. Waarom? Ja. Weet je dus? Je denkt aan dat je man op elkaar. Ze niet doen iets, maar in de kijken dat zo'n ja. En dat kan niet. En dat leren onze kinderen al. Op het moment dat wij doen het zoontje. Je leert dat kind dat hij of zij dus blijft wel over haar grenzen gaan. Ik wil niet. Hoe jullie zeggen, ik wil niet. Ja. Het arrangement met een onderschot. Ja. En dat die mag de mensen zijn. Zo werkt dat. Ja, precies. Ja. En jullie kunnen maar gewoon een ander. Je bent met anderen, je bent met iemand. Maar dat is wel moeilijk, want nogmaals, want dat is een cultuuriets. Jonah, me recordamos não minha mas 8 de maio, moederdag, karaoke dag. Die 2 horas, 6 horas, una hoofdlied. De nos ambiente, nós também temos comida criollo, passa palo, boca doce, tele boca contento cine de nos ambiente. No tele, para botar maneira bombocati, você também tá seguro, heavy. Bampe, no te, para no perder.